Welkom bij Alleen Sport Voetbal. De wedstrijd in Den Haag begint een kwartier later omdat de supporters van Roda in de file hebben gestaan. Het is een moeilijke klus voor Roda tegen de ongeslagen koploper. Vooral als je moet spelen zonder Van den Buis, Paulussen, Kutter en Zwierten. Toch is de eerste grote mogelijkheid van de wedstrijd voor Roda met Michael Breij. Die stuit op Nikiema en die zal ook in tweede instantie de reddende engel zijn voor de thuisploeg. Roda speelt niet slecht, maar komt na 20 minuten toch op achterstand als Rottier een vrije doorgang krijgt en dat doeltreffend afrondt. De openingsgoal zet de wedstrijd qua veldspel een beetje op zijn kop. En Roda gaat op jacht naar de gelijkmaker. De voorzet van Kruijver op Anthony van de Hurk levert niet het gewenste resultaat op. Vlak voor de rust helpt Roda ADO in het zadel door slecht uitverdedigen. In eerste instantie lijkt het nog mee te vallen, maar uiteindelijk is het toch raak vanuit een corner en kan Steven van der Sloot bijna vrij inkoppen. Het is een mokerslag zo vlak voor de thee en in de tweede helft gaat Roda door met slecht uitverdedigen. En weer mag ADO profiteren en komt er een derde doelpunt van de thuisploeg van de voet van Kilo. Na weer een verloren bal op het middenveld mag dan Rottier op avontuur gaan aan de rechterkant. Er lijkt een vierde doelpunt aan te komen, maar uiteindelijk blijft de schade tot 3 doelpunten beperkt. Maar het is opnieuw door slecht uitverdedigen uitstel van executie. De vierde treffer komt er alsnog en Peupion is de maker van de goal. In het laatste kwartier ontsnapt Roda nog aan een vijfde treffer. Mees Krekels schiet net naast het doel van Truijgel. Maar toch leidt Roda een beetje onnodig de grootste nederlaag van het seizoen in Den Haag. In Weidewormer neemt VVV het op tegen Jong AZ. En komt er al meteen in de openingsfase een penalty voor de ploeg van Peter Uneke. Lars de Blok staat achter de bal en heeft ontzettend veel geluk dat Virginio Deen, de keeper van Jong AZ, die bal niet weet te pakken. Het wordt bijna een droomstart, maar de corner van de Blok kan net niet binnengekopt worden door Blankaar. Dan gaat Jong AZ in de tegenaanval om te proberen die gelijkmaker op het scorebord te brengen. En dat levert uiteindelijk een zeer gevaarlijke bal op de paal. Een schot van Jasper Hartog. Binnen het half uur krijgt Jong AZ nog een kans op de gelijkmaker. Slecht uitverdedigen van VVV. Het komt niet onder de druk van Jong AZ uit. De AZ-talenten verzuimen echter te scoren. Daarna maakt VVV het zichzelf weer heel erg moeilijk. En via de kluts wordt weer die snelle Hartog weggestuurd. Nu is het rechterhandje van doelman Schonewald echt nodig om op voorsprong te blijven in Noord-Holland. Maar Jong AZ geeft nog niet op. En vlak voor de rust is er nog een mogelijkheid om op gelijke hoogte te komen. Peter Uneke ziet dat en in de tweede helft komen er meer kansen voor VVV. Onder andere met een schot van Jorn Triep. Daarna wordt Triep weer weggestuurd. Nu is het weer doelman Deen die redt en zo blijft de marge maar 1. Ook Zandbergen krijgt het niet voor elkaar om de doelman van Jong AZ te verschalken. Uiteindelijk wordt het toch nog 0-2 door een vrije trap van Lars de Blok. En zo wint VVV voor het eerst van Jong AZ. In Almere wordt het een hele moeilijke wedstrijd voor MVV. Ook al ziet het er niet naar uit in de openingsfase. Met de eerste mogelijkheid voor Mae. Die claimt dat er hands gemaakt is. Maar scheidsrechter Ruperti gaat daar niet in mee. Daarna de mogelijkheid om op voorsprong te komen. Mitch van Kempen realiseert zich dat als geen ander. In de omschakeling is Almere City met Poku razend gevaarlijk. Breugelmans redt nog op de lijn. Iedereen is blij.
en voelt zich een beetje bevrijd dat het nog 0-0 is. Maar de kater komt vlak daarna als Nabil El Basri de corner van Burgering een beetje klungelig in het eigen doel werkt. Zo komt MVV ongelukkig op achterstand en is Nabil de grote pechvogel in zijn 100ste wedstrijd voor MVV. Keer op keer laat MVV zich verrassen door de snelheid van Poku. Poku is een plaag voor de verdediging van de ploeg van Peter van den Berg. Met kunst en vliegwerk blijft het maar 1-0 voor de thuisploeg. Dan krijgt MVV een corner en uitgerekend uit die corner ontstaat de tweede goal van Almere City. Het is Vianello, de linksback, die de paas van Klaassen onderschept en Poku wegstuurt. Ondanks dat MVV wat meer balbezit heeft, wordt de ploeg op het hakblok gelegd in de counter bij Almere City. In de tweede helft hetzelfde spelbeeld. Dan is er de ingevallen Ferdi Druijf die uiteindelijk de derde treffer niet weet te maken. Maar dat mag Julian Rijkhoff, de huurling van Ajax, wel doen. In de slotfase geeft Almere City nog een keer gas en zakt bij MVV de moed een beetje in de schoenen. Rijkhoff mist de kans op 4-0, maar die vierde treffer komt er uiteindelijk toch na een uittrap van Wendlinger, het doorkoppen van Druijf en de afronding van Rijkhoff. Voor de tweede keer op rij incasseert MVV 4 tegendoelpunten. Net als uit bij Top Os is het de grootste nederlaag op vreemde bodem. De teleurstelling druipt van de gezichten van de MVV'ers af als zij de meegereisde fans bedanken. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.